Trapito, trapito, wat sta je toch zo lang in te wachten, alleen en verlaten. Trapito, trapito, het leven gaat aan je voorbij. Je hebt mijn leven gered. Oh, dat is niet belangrijk. Niet belangrijk? Hoe kom je daar nou bij? Mijn leven is alles dat ik heb in mijn leven. Ah, maar dat begrijp jij natuurlijk niet, hè? Jij staat daar maar zo stijf als een vogelverschrikker. Maar ik ben toch een vogelverschrikker? Ja, maar een vogelverschrikker die het leven van een mus redt, dat is geen vogelverschrikker meer. Dat is een heel goed mens dat een beter bestaan verdient. Ik? Een beter bestaan? Natuurlijk! Wat avonturen beleven, een beetje rondkijken in deze wereld. Kom met me mee, dan beleef je veel plezier. Moet jou meegaan? Maar ik kan helemaal niet lopen. Ik moet hier altijd blijven staan. Altijd blijven staan? Ach wat, luister en doe net als ik. Zonder droom of fantasieën is het leven toch zo stom. Salapin, salapon, salapinabinabinipon. Als de zon schijnt, wees dan vrolijk, zing een liedje, pluk een blom. Salapin, salapon, salapinabinabinipon. Want het leven is niks en alleen maar hol. Haha, als je het niet vult met fantasie en lol. Anders word je zo'n saaie, taaie kraai. Dus geef jezelf een fraaie hoorplawaai. Want het leven heeft een doel en nog veel meer. Geniet ervan, elke dag weer keer op keer. Ook al val ik erbij neer. Zonder droom of fantasieën is het leven toch zo stom. Salapim, salapom, salapidibidibidibom. Fantasie, dat moet je hebben. Zet hem op, daar gaat het om. Salapim, salapom, salapidibidibidibom. Wat mooi, Salapim. Als ik jou hoor zingen, word ik helemaal vrolijk en blij. Prima, Trapito. Kom mee, we gaan hier weg. Kom mee, kom. Dat kan ik niet. Het gaat niet. Ach wat, dat kan je wel. Hier, kijk maar. Zo. Au, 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 au. Goed zo. Zie je nou wel hoe makkelijk het is? Kom, laten we de wereld eens gaan bekijken. Je verpletterde me bijna. Wat was er nou? Ga maar, Salapim. Ik zou toch nooit kunnen lopen. Onzin. Hij die één stap kan verzetten, kan er ook meer nemen. Geloof me, Trapito, je geeft het veel te snel op, echt waar. Ik had nooit van mijn plaats weg moeten gaan. Het is mijn noodlot. Jouw noodlot? Hoe kom je daar nou bij? Je kunt je lot veranderen. Hé, hey, jongens, help eens een handje. 1, 2, 3. Oh, nee. Probeer het toch eens, jongens. Ja, goed zo. Ja, zo mag ik het zien. Ja, goed, maar wat moet ik nu doen, Salapim? Wat je moet doen?
Jij mist nog iets. Initiatief, geluk, blijdschap en enthousiasme. Kom, we gaan naar de aartsvader van de vogels en we vragen hem om raad. De aartsvader van de vogels? Ja, dat is een hele wijze vogel. De oudste van alle vogels. Met zijn ervaring zal hij ons vertellen wat er bij jou aan scheelt om helemaal gelukkig te worden. Kom mee, volg mij. Kom op, trapito. Volg me maar. Hier is het. Goedemorgen, geliefde aartsvader. Goedemorgen, Salapim. Wat kom jij hier doen, zeg? Ik? Ik heb een vriend meegebracht. Een vogelverschrikker. Wat? Een vogelverschrikker? Heb jij als vogel een vogelverschrikker als vriend? En waar is jouw waardigheid als mus gebleven, nou? Maar hij heeft mijn leven gered. Aha. Ja, ik vond het zo zielig om hem voorgoed daar op je heuvel te laten staan. Ah, ik begrijp het. Dat is een ander verhaal. Nou, ik zal proberen hem te helpen. Breng hem maar hier. Kom, Trapito. Kom binnen, mijn jongen. Nou, wat is er aan de hand? Ik weet het niet. Ziet u hoe verdrietig die kijkt? Hij mist iets. Ja, laten we maar eens op de levensweegschaal zetten. Wat? De levensweegschaal? Ja, dat is een erg nauwkeurige weegschaal. Hij maakt nooit fouten. En hij kan ons vertellen wat jij in je leven mist om gelukkig te worden. Nou, laten we eens met de handelingen beginnen. Het belangrijkste is gevoel en vriendelijkheid. Als we zijn vriendelijkheid wegen... Oh ja, daar heeft hij genoeg van. Laten we dan zijn moed eens wegen. Hij is moedig en dapper. En nou zijn verstand en intelligentie. Hij is niet dom, hij is voorzichtig. Laten we dan nu zijn fantasie wegen. Dat zou het wel eens kunnen zijn. Hij heeft helemaal geen fantasie. De weegschaal slaat helemaal door. Hoe kan dat nou, zeg, zo'n klein lief jochie zonder een greintje fantasie? Trapito, dat is jouw probleem. Ja, wie geen fantasie heeft, is net als een vogelverschrikker. Voor altijd aan de grond vastgenageld. Trapito, zonder fantasie kunnen we niet leven. Ik heb een hele levendige fantasie, geloof me. Kijk maar. Zie je dat, Trapito? Jalapim is veel kleiner dan jij, maar hij weegt veel meer, omdat hij fantasie heeft. Goh, wat goed, Jalapim. Ja, maar hoe kom ik aan een beetje fantasie? Eens kijken. Ja, ik heb het. Jalapim, omdat jij zo'n levendige fantasie hebt, word jij Trapito's fantasie. Hè? Ik? Ja, natuurlijk. Jij leidt gewoon je eigen leven en laat Trapito je volgen. God bedankt, meneer. God zij met je, mijn jongen. En volg Salapim nou maar. En vergeet vooral niet dat dromen al eeuwenlang net als vogels vleugels hebben. Dus laat je dromen niet ontsnappen. Kom mee, Trapito, volg me. Zing maar met hem mee. Salapim, Salapam, Salapilipilipilipom. Salapim, Salapom, Salapilipilipilipom.
Hey, wat gebeurt er? Ziezo, waar kom jij vandaan? Zeg, wie ben je? Het spijt me, meneer. Ik heet Rapito. En ik ben Joopie Langneus. Kom je altijd zo binnenvallen, hé? Wees alsjeblieft niet boos, mijn beste Joopie Langneus. Weet je dan niet meer wie ik ben? Ik ben Salapim. Degene die de insecten bij je boerderij vandaan houdt. Oh ja, en degene die mijn slaatjes, tomaten en komkommers opeet, hè? Ja, goed, Joopie Langneus, maar dat is wat anders. Nou goed dan, maar vertel eens, zeg, wat moet jij in zebelsnaam met die vogelverschrikker? Nee, het is geen vogelverschrikker meer, meneer. Ik zal het je uitleggen. Hij heeft nu namelijk een fantasie. En die fantasie, nou, dat ben ik. Het spijt me, makkers, maar ik snap er helemaal niets van, niets. Ik zal het je uitleggen. Wie in het leven geen fantasie heeft, is net een vogelverschrikker. Dat is waar. Vroeger was ik vaak droevig, zat ik in de put en was somber. Tot ik me op een dag afvroeg, ben ik hier vanuit de wereld gebracht. Toen dacht ik goed na en zei tegen mezelf... Joopie Langneus, het leven is geweldig. En je moet het je niet zo moeilijk maken. Dus wat deed ik? Toen kocht ik een boerderij en ging terug naar de natuur. En bent u nu gelukkig, meneer? Nou en nog, Trapito, want deze boerderij is mijn leven. Dat is jouw fantasie. Vrolijk is het bij je leven, zie mijn kippen maar eens even. Wat een varken dat zo leuk hier, en hij heeft het naar zijn zin hier. Oh, mijn kuikens worden groter en hun kindjes minder bloter. Teentje zwemt niet in zijn eentje, al haar eentje zwemmen eenden. Iedere dag meld ik de koeien, moet je zien hoe ze dan loeien. Ook die vreemde bange wormen met hun dunne lange vormen. Kijk, er gaat geen dag voorbij of er komt weer een fantasietje bij. Oh, wat lief. Goed, Joopie Langneus. Bedankt voor alles. We gaan, Trapito. Kom. Ga je nu al weg? Ja. En ik moet Salapim volgen, want hij is mijn fantasie. Schiet op, Trapito. Kom op, laten we het dorp ingaan. Oh, gaan jullie het dorp in? Wacht even op mij, ik breng jullie met mijn wagen. Ik moet toch wat kaas gaan verkopen. Stap maar in, jongens. Kom op, mensen. Hé, hey, paardje. Even duwen, alsjeblieft. Militair! 5 gouden munten! 10! 15! 20! 20 gouden munten! Eenmaal allemaal! Verkocht aan die meneer!
Dit is mijn provisie en de rest is van u. Oh, kijk eens wat een geld moet je zien, jongens. Oh, wat geweldig, wat fijn. Te gek, kom het met mij. We gaan het vieren en ik trakteer jullie op een etentje. Goed idee, grammel. Hier gaan we eten. Hey, Ober! Hey, Ober! Meneer. Breng ons allemaal te eten en zorg dat het meer dan genoeg is, alsjeblieft. Maar het is hier geen dierentuin. Wat denk je wel? We voeren hier geen beesten. Wacht eens even. Deze heren zijn toevallig mijn vrienden. En ze zitten bij mij aan tafel. En als u niet aanstaat... Nou, dan gaan we wel ergens anders eten. Ja, voor deze keer maak ik een uitzondering. En vlug een beetje, want we hebben een ontzettende honger. Staat u mij toe dit opgewekte gezelschap te vermaken met een van mijn liedjes? Oh, wat mooi, muziek. Nou, ga je gang maar. Daar komt ie. En de mooiste dingen in ons rijke leven koop je toch nooit met veel poen. Zoals kijken naar de sterren of rennen langs het strand en jollen met een kindje dat speels grijpt naar je hand. Heerlijk ruiken aan een roosje of lekker dutten voor een poosje en luister naar mijn raad, dan word je o zo oud, mijn toffe maat. Want de mooiste dingen in ons rijke leven koop je toch nooit met veel poen. Gelukkig leven is zo simpel. Geniet er nou maar van en let vooral niet op wat ik doe. Bravo, bravo, Kraatje. Jouw liedje maakt me helemaal vrolijk en blij. Hartelijk bedankt. Het was heel mooi. Ha, dank u, heren. Heel hartelijk dank. Goed, vrienden. Hebben jullie lekker gegeten? Ja. Of? Echt genoeg gehad? Ja. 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 Willen jullie nog meer? Nee. Goed dan, ik betaal. Ober, de rekening alstublieft. Ja, alstublieft. Huh? Mijn geld. Mijn geld. Mijn gouden munten. Allemaal verdwenen. Ik ben beroofd. Niemand de deur uit. Het moet die kraai geweest zijn. Ik weet het zeker. Hij liep hier maar rond te snuffelen. Hè? Ik vind het wel. Niemand verlaat dit pand zonder te betalen. Maar de kazen, het geld, de kraai, de liedjes. Genoeg. Je betaalt me op. Of wat? Of ik hou dat varken van je. Wat? Dat nooit. Daar blijf je vanaf. Dat is mijn vriend. Ik zal je heus wel betalen. Ja. En waar haal je dat geld dan vandaan, hè? Gewoon. Ik vind wel een baan, hoor. Zodat ik geld verdien. Ik ga sparen en dan kan ik je betalen. Goed dan. Luister. Ik geef je een week de tijd. Ondertussen blijft jouw varken hier als waarborg. En als je niet binnen een week terugkomt, dan... Mama! Ik betaal je deze week nog. Ik wil mijn mama! Niet huilen. We zullen Jopie Langneus allemaal helpen om jouw moeder te redden. Salapim, salapel, we redden het wel. Jongen, wat een werk om werk te vinden. Trapito, kijk eens hier. Timmerman gevraagd. Oh, kom eens kijken. Jopie Langneus, hier is werk te doen. Eens kijken. Goedemorgen, edele heer. Ik wens je een goeie dag. Maar, wie bent u, meneer? Ik ben een timmerman, kastjesmaker en polijster. En mijn naam is Jopie Langneus, uw trouwe dienaar. Timmerman. De piratenkapitein heeft vanmorgen zijn houten been gebroken. En hij wil het voor vanmiddag gerepareerd hebben, of anders... Nou, poffier, wie hebt meteen op werk? Oh,
We helpen hem even. Goed. Klaar. Het is niet waar. Bedankt, jongens. Ja? Oh. Oh, het is lijm. Eens kijken hoe dat kunstje eruit ziet. Prima met mijn kerel, dat vind ik niet meer. Jopie Langneus zit vast. In de lijmpot. Zo, dan moet je dit mee naar de piratenkapitein brengen. Alsjeblieft, breng het meteen naar de kapitein. Mama! Ik wil mijn mama! Nou, kom op. We gaan daar eventjes langs. Ik moet nog even wat bespreken met die ome. Goeiedag. Kom je soms het geld brengen? Wacht even, wacht even. Je staat tegenover een kredietwaardige burger. Want zodra ik dit afgeleverd heb en betaald wordt, kom ik mijn varken halen. Mama, ik wil bij jou blijven. Nee, mijn kindje. Ga jij maar met Jopie Langneus mee. Bij hem ben je veiliger. Schiet op, Jopie Langneus. We moeten het houten been op tijd bij de kapitein brengen. Ja, ja, ik kom. Ja. Is dit het schip van Piraat Houtenbeen? Wat is er, Jopie Langneus? Ik heb nog nooit eerder met een piraat gepraat. Wat? Ben je bang? Wie, ik? Haha, hier, kijk maar eens. Schiet op, schiet op. Houtenbeen wordt ongeduldig van dat wachten op zijn Houtenbeen. Volg mij. 1000 vloeken en bommen, waar blijft dat been? Kapitein, hier is uw been. Vooruit, kom op met dat been! Eens kijken wat je gemaakt hebt. Wat is dit? Een hand? Neem jij mij in de maling? Oh jee, wat moet ik doen? Gooi hem in het ruim! En die andere dan? Mama! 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 Jij gaat ook het ruim in. Misschien kom jij nog van pas als ons eten opraakt. Kapitein, ik heb een voorstel. Oh, de zingende kraai. Waarom gebruiken we dit knappe kopje niet als boegbeeld? Bind hem aan de boeg, spreekt en dan kies het ruime schap. Ik zorg wel voor jou. Mannen, trek de schoten van het grootzeil aan. En nu alles heel omlaag, we vertrekken. En gooi de trossen maar los.
de zee op. Zonder houten pootje, ging hij op zijn bootje. Boom, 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 boom. Pootje is gebroken, moet je hem zien koken. Boom, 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 boom. Hé hey, manke pootje, ging op je pootje. Boom, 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 boom. En met dat pistooltje, schiet hij door zijn zootje. Boom, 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 boom. Hé hey, houten pootje, hink op je pootje. Boom, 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 boom. En van al dat water krijgt hij nog een kater. Boom, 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 boom. Hé hey, houten pootje, hink op je pootje. Boom, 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 boom. Muzikale pootjes maken valse nootjes. Boom, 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 boom. Hé hey, houten pootje, hink op je pootje. Boom. Boom, boom, boom. Heel om nu al dagen, cirkeltjes te zagen. Boom, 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 boom. Hé, hey, houten pootje, leg je nou het roodje? Kijk eens, dit is de plek waar de schat ergens moet liggen. Prachtige parels in de vorm van tranen. En dit is er nog maar eentje van de vele duizenden die er liggen. Kapitein, kapitein, maar hoe kom je dan aan die ene parel? Dat is een lang verhaal, mijn beste kraai. Ik heb hem in der tijd samen met een kaart van een oude parelvisser gestolen, toen ik in de herberg de zingende rode haan zat. Nu weet alleen jij en ik op welke plek die geweldige schat verborgen ligt. Hé, hey, hoorde jij dat ook, wind tegen? Ik hoorde alles, wind meisje. Zal ik de kapitein eens flink op zijn kop gaan slaan en de kaart jatten? Nee, wacht even. Ik heb een beter idee. We organiseren een muiterij, dan pakken we de kaart in het schip. En de geweldige schat is van ons, wind mee en wind tegen. En wat doen we met de bemanning? Mag ik ze neerslaan? Nee, die kunnen we beter samen met de gevangenen in zee gooien. Ook leuk. Dat moet ik Jopie Langneus gauw vertellen. Onthoud dat het zijn om de muiterij te beginnen. Twee schoten zullen zijn die ik zal lossen. Ik zal ze lossen nadat ik de kapitein heb opgesloten. Aha, jij stond te spioneren. Kapitein, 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 kapitein. We hebben nog maar een paar dagen om jouw mama te redden. Oh, wat ben je zielig, ach wezentje. Ik heb zo'n medelijden. Sst, Jopie Langneus, ik ben het, Salapim. De piraten zijn van plan te muiten tegen de kapitein en gooien ons daarna in de oceaan. Hè? Maar hoe kunnen we hier vandaan nou ontstappen? Sst, hou je mond, Jopie Langneus, anders maak je de bewaker wakker. Mm.
Aha, ik heb je! Kapitein, kapitein, kapitein! De twee schoten, dat is het sein voor de aanval! Hey, wat is er? Ik wilde... Kapitein, ik wilde alleen... Verrader, dit is mijn terrein! Ik zal je... Vooruit, mannen! We vechten de Wat een drukte, zeg. Wat leuk vieren ze vandaag een feestje. Snel, Jopie Langneus. De muiterij is begonnen. Ik zal proberen Trapito te bevrijden. Dan moet jij onderwijl een boot versieren. Trapito, de kraai kan ons zien. Sneller, Trapito! Kom op, vooruit! Salapien, salapom, salapine, vine, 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 boom! Goed zo, Trapito! Zie je wel dat je het kan? Nee, maar niet kwalijk, meneer. Weet u misschien ergens een boot waarmee ik kan ontsnappen, hè? Hartelijk bedankt, meneer. Gaat u rustig verder. Ah, daar is er eentje. Die lijkt mij steken. Ja, die man had gelijk. Daar gaat hij. Oh, verkeerde taal. Goed zo, Jopie Langneus. Jij hebt in je eentje de batterij gestapt. En als beloning voor deze dappere daad noem ik jou tot mijn rechterhand en eerste stuurman van mijn schip. Maar ik zocht alleen maar naar een boot. Voorzichtig, er komt iemand aan. Jopie Langneus. Hé jongens, wat leuk jullie me te zien. Jopie Langneus, schiet op, verstop je, ze kunnen ons zien. Geen zorgen. Vanaf nu hoeven we ons helemaal niet meer te verstoppen. Want nu ben ik benoemd tot eerste stuurman van dit katerschip. Arme Jopie Langneus, hij is volslagen gek geworden. We moeten hem verstoppen. Ah, ik heb je. Kapitein, kapitein. De kraai, vlug, verstop je. Kapitein, kapitein. Hou jij je mond nog maar. Ik deel nu de lakens uit. En jij gaat mooi het hele schip schoonmaken, begrepen? Goed zo, Jopie Langneus. Dus jij bent echt eerste stuurman van dit schip geworden? Dat klopt. Ik heb namelijk in mijn eentje een einde gemaakt in die bloedige buiterij. En als beloning ben ik nu de vertrouwensman van de kapitein. En hij heeft me gezegd dat als ik hem help de parel te vinden, hij mij een deel van de schat zal geven. Ik zou die piratenkapitein maar niet vertrouwen. We kunnen beter proberen te ontsnappen. Kom nou, Salapim. Dit is onze enige kans om wat geld te krijgen om het varken te redden. Beter kan het toch niet? Tussen haakjes, waar is die kleine? Ik was er helemaal vergeten. Varkentje, varkentje, waar ben je? Hele kapiggetje. Kom eens hier! Nee, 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 help, help, help! Deze keer krijg ik je te pakken! Wacht daar!
carbonaatjes klaar. Hé, hey, waar ben je nou? Kapitein, heeft u mijn biggetje soms gezien? Ik kan hem nergens vinden. Misschien weet u wel of... Ik ruik gebraden varkensvlees. Wat is er gebeurd, kapitein? Oh, bedankt, kapitein, voor uw hulp bij het zoeken naar mijn varken. Wat goed, Joopie Langneus. Je hebt het varkentje gevonden. Ja, met de hulp van de kapitein. Hij is niet zo slecht als jullie allemaal zeiden, hoor. Nee, Joopie Langneus. Je vergist je. Luister, de kapitein probeerde... Aan tafel! Iedereen aan tafel! Eten! Ja! Joopie Langneus, luister nou eens goed naar me. De kapitein probeert... Praat niet met een volle mond! Papperig biggetje. Luister maar wat de kraai ons te zeggen heeft, mensen. Je moet niet naar me luisteren. Weet je wel dat de kapitein... Hé! Hey! Eerste stuurman Joopie Langneus! Dat ben ik. Kom meteen hier bij me! Ik kom! Maar Joopie Langneus, luister nou naar me! Maar Joopie Langneus, luister dan naar me! Luister dan naar me! Zie je die eilanden? Ja! Daar, aan de voet van dat eiland, helemaal op de bodem van de zee, ligt een geweldige schat op ons te wachten, Joopie Langneus! En wie haalt hem naar boven? Jij brengt de parels aan boord! Die ik? Bedoelt u dat ik de diepte in moet duiken daar? Ja, meneer! Nee, meneer! Ja, meneer! Nee, meneer! Ja, meneer! Nee, meneer! Ah! Ah, niemand houdt van mij! De bemanning sloeg aan het muiten! Jij wil me ook al niet helpen! Luister, kapitein. Laat nou maar, Joopie Langneus. Laat je niet voor de gek houden, joh. Laat hem maar naar die schat duiken. In dat geval zal ik je geen deel van de schat kunnen geven, zoals ik je beloofd heb. En dat heb je wel nodig om je varken te redden. Wat? Oh, nee. God, ik zal de parels halen, kapitein. Mooi zo! Schiet op! Doe dit aan! Maak je onmiddellijk klaar! Spring in het water en haal zo snel mogelijk die parels naar boven! Is het water niet veel te koud naar beneden? Hé. Hey. Oh! Kristallen druppeltjes
1, 2. Kristallen druppeltjes 2, 3. Kleine traantjes uit mijn ogen die nooit meer in zee verdwijnen. Want van nu af huil ik druppeltjes zo mooi en van kristal. Kristallen druppeltjes 1000, kristallen druppeltjes 100.000. Kleine traantjes uit mijn ogen die nooit meer in zee verdwijnen. Want hiermee maak ik een schat voor hem, voor als hij ooit weer komt. Hallo. Ik ben Torpito. En ik ben Jopie Langneus. En jij? Hoe heet jij? Ik ben Zeeschuimpje. Aangenaam Zeeschuimpje. Hij is niet bang. We zullen juist geen kwaad doen hoor. Maar waarom huil je toch zo? Ja, houd toch op. Wat hebben al die tranen nou voor zin, joh? Je moet wel ontzettend verdrietig zijn als je zo zit te huilen. Oh ja, als jullie eens wisten. Wat is er aan de hand? Vertel ons je probleem. Ik was heel blij en gelukkig met mijn lieve zeepaardje. En alle bewoners van de hele streek deelden ons geluk. Op een dag kwam er een eind aan ons geluk. Een duivelse inktvis kwam onze buurt binnendringen en maakte ons allemaal verschrikkelijk bang. De zwaardvissen en een escadron koraalkrabben. Het zag er heel stil en verlaten uit. We vallen aan! Voorwaarts! De duivelse inktvis, zeker van zijn overmacht, wilde zijn overwinning nog gaan vieren.
zijn leger vochten heel hard en dapper tegen de vrede vijand. En na een poosje was de inktvis niet meer zo zeker van zijn overwinning. Zijn leger zette toen de laatste aanval in. Maar de inktvis had hen in het val gelokt. En toen het zeepaardje gevangen was, raakte de rest van het leger in paniek en vluchtte. En sindsdien hebben we niets meer van het moedige zeepaardje vernomen. Ik weet niet eens of hij nog wel in leven is, de stakker. En waar is dat galjoen gebleven? Breng ons erheen en dan zal je zien hoe ik met die inktvis afreken. Kom maar met mij mee, volg me maar. Het lijkt wel of er niemand is. Wacht maar. Ik ga kijken. Waar ben je? Inktvis! Waar zit je? Nou, kom dan, kom dan. Speel geen spelletjes bij mij, hè. Kom tevoorschijn, vooruit. Hé! Hey. Ik moet zien te ontsnappen. Dat is onmogelijk, meneer. Drink maar, het zeepaard! En je leeft nog! Ja, meneer. Maar dat maakt toch niks uit. Ik zal hier nooit uit kunnen ontsnappen. En ik dan? Ik heb nog maar 2 dagen over om mijn vriendje het varken te redden. Jopie Langneus! Jopie Langneus! Zeeschuimpje! Oh, je leeft nog!
Oh, wat dat doen we? Oh jee, ik moet bijna huilen. Je hoeft niet meer te huilen, want vanaf nu zullen we allemaal weer gelukkig zijn. Natuurlijk, vrienden. Waarom blijven jullie niet bij ons wonen? Dank je, maar dat kan niet. Ze verwachten ons op het schip. Het spijt me, we moeten het varkentje ook nog redden. Maar bedankt voor het aanbod, hoor. Oh, wat ontzettend jammer dat jullie niet kunnen blijven. In ieder geval bedankt voor jullie hulp. Tot ziens, vrienden. Tot ziens. Het allerbeste. Wacht even, wacht even. Dat is voor jou. Hierdoor zullen jullie altijd anders blijven denken. Tot ziens, zeeschuimpje. Tot ziens. Tot ziens. Vito, hoe vertellen we de kapitein nou dat we maar twee parels hebben gevonden? Nee, Jopie Langmus. Die twee parels mogen we echt niet geven. Het is een aandenken aan zeeschuimpje. Oh, je hebt gelijk. Dus we vertellen hem gewoon dat we niets hebben gevonden. Kraai! Kraaitje van me! Daar zijn ze! Gooi het laadruim open! Waar zijn de parels? Welke parels? Welke parels? Die je moet opduiken. Oh, we hebben geen enkele parel gezien, hoor. Kapitein, kapitein, kijk eens! Ah, verrader! Jij hebt tegen mij gelogen, hè? Deze is precies hetzelfde als die van mij. Ik ga de rest zelf wel halen. Kom op, kraai! Vooruit, kom op! Kom! Kapitein, wacht, wacht! Er zit een... Wat goed, varkentje. Hoe heb je dat nou gedaan? Bedankt, jongen. Ik ben trots op je. Dat komt ervan. In het leven kan je niet alles hebben, net hey, goed. Hé, Trapito, Jopie Langneus, laat me er nou uit. Oh, Slepin. We halen je eruit. Hoi, hoi, alsjeblieft. Wij zijn er ook nog, jongens. Laat ons eruit. Nu ben je weer vrij, Slepin. Dank je wel, Trapito. En jullie zijn ook allemaal vrij, bakkers. Bedankt, edele heer. Zeg wat we moeten doen en we doen het. Uitstekend, dan gaan we nu allemaal terug naar huis. En dan nu iedereen op zijn pas. Hijs de zeilen. Licht het anker en vier de schoten. Wat zeg ik dan toch allemaal weer mooi, hè? De tijd is om, nu ben je van mij. Kom maar eens hier, lekker smakelijk mals vet varkentje. Je vrienden laten je in de steek, ik dat zal je... Dat. Ik zal jou eens achterbommen, ja, op mezelf. Baba, wat gebeurt er nou? Hier, neem deze parel en geef mij mijn varken terug. De groeten. Wat zonde, hè, dat we onze schuld met een van de parels moesten betalen. Het was een aandenken aan zeeschuimpje. Ik wil er niet meer aan denken. Ik kan alleen nog maar een potje gaan huilen. Kristallen tranen. Pling, pling. Oh, oh, oh. Nee, maar, varkentje, jij had de parel neergeslikt. We hebben onze parel terug.
Nog eventjes en we zijn weer helemaal thuis. Nou, Jopie Langneus, bedankt en tot ziens, hoor. Hier scheiden onze wegen. Wat? Gaan jullie niet met me mee? Nou, ik... Kom mee, Trapito. De fantasiewereld wacht op ons. Jullie gaan echt mee? Dat is mijn fantasie. Ik moet hem volgen. Schiet op, Trapito. Tot ziens, Jopie Langneus. Ik zal jullie nooit vergeten, vrienden. Wees niet verdrietig, Trapito. Daar in de bergen, daar kun je de echo horen. Trapito! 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 Hallo? Kun jij mij de weg naar het meer wijzen? Het meer? Dat is toevallig, daar ga ik ook net heen. Maar Salepin, we gaan toch naar de bergen? Wacht even, ik leg het je later wel uit, Trapito. Daar! Oh nee, ga alsjeblieft niet weg. Je bent mijn fantasie. Nee, ik ben niet zonder jou. Trapito. Trapito. Het leven gaat aan de voorbij. En je hebt het niet eens in de gaten. Trapito. Trapito. Wat sta je toch zielig je op je te maken. Alleen aan Trapito. Trapito. Een bloem zei je net dat in tarwe gaat regen. Maar jij slaat je Trapito! Oh, de aarsvader. Trapito, waarom sta je dan nou weer in de grond vastgenageld, hè? Waar is de fantasie die ik je gegeven heb? Die is weg. Ik ben weer helemaal alleen. Hé? Maar waarom heb je hem dan laten gaan? Omdat Salepim zijn eigen leven moet leiden. Dus nu sta ik weer alleen. Er is niks veranderd. Ik blijf een eenzame vogelverschrikker. Zo moet je niet praten, Trapito. Vergeet niet dat alle fantasieën net als vogels kunnen vliegen. En op een dag zullen ze heus weer bij ons terugkomen. Want fantasieën hebben vleugels. Ze komen altijd weer terug. Lieve Trapito. Vergeet dat niet, Trapito. Vergeet dat nooit.